In de stortregen vond na de optocht de prijsuitreiking plaats. Nadat Verrekkensmooi de boel had opgewarmd, nam prins Frank II het woord. De eerste prijs in de categorie jeugdprinsenwagens. Die is gegaan naar de kartklingers uit Roostrum. Met husse prins Steve ten Eerste. Kom erbij jongens, geweldig! Hartstikke mooi jongens, proficiat! Alsjeblieft. En natuurlijk, bij de eerste prijs duurt ook deze schitterende beker. Geef ze nog een keer een groot applaus. De jeugd van de kartklingers uit Oostrum. In 2017. Schitterend mooi. Schitterend mooi. Dat past heel mooi bij deze nationale. Schitterend mooi, ze komen van de andere kant. Helemaal goed dames, fantastisch gedaan. Een dikke proficiat. En de winnaar van de optocht in de categorie kleine groepen in 2017 is geworden de groep met geen naam. Geen naam. Van harte gefeliciteerd. Cameron Hunt kan hij niet meer schieten. Jongens, dankjewel. De hele prijs. De prinsenwagen uit het Varelen. Goed zo jongens. Een beker op komen halen. Het dartelen vallen. Mooi, proficiat jongens. Dankjewel. Kijk, mooi applaus. Heel mooi, proficiat jongens. Mooi gedaan. De tweede prijs in de Mede Prinsenwagen ging naar Vassenovensvereniging de Pielaars. Een wagen waar wij met z'n drieën met veel plezier opgestaan hebben. Een prachtige wagen. De winnaar in de categorie Prinsenwagen. De winnaar van de Pierhaas Cup 2017. Dat is geworden de Kartklingers uit Roostrum. Hartstikke mooi jongens. Mogen wij een delegatie van de Kartklingers uit Roostrum naar boven. Vos, Bart, kom erbij, kom erbij. Kom hem ophalen.
weet ik zeker, ik kom. Goedenavond, pielreuzen en pielreuzinnen, pielhazen en pielhazinnen, kartklingels en kartklingelinnikers en andere vaste lopers die ons in de gemeente rij. Wat is dit gek? Eerste jaar, meteen, bam, raak. We hebben hem weg voor de derde keer. We mogen hem houden. Ik zal het kort houden, Frank. We mogen hem weer houden. Wat is dat lekker, wat is dat lekker. En het is zo'n moment dat je denkt, ja, van die clichés. Maar weet je wat het is? Die clichés die zien altijd, bijna altijd wordt. En we moeten ze blijven zeggen, ieder jaar dat we hier staan, of wil je het nou zien, of IJsselstein of Venrooy of verder nou is. Als je het niet zet, als je hier staat, dan blijft het er niet aan herinnerd. Want het is straks al gezet, Venrooy organiseert, maar de kerkdorpen maken de carnaval. Als er geen publiek is naar de optocht, is er geen optocht. Als er geen wagenbouwers zijn, want dat zijn de belangrijkste mensen, dan is er geen wagen. Applaus voor jullie eigen dorp, jullie eigen wagenbouwers. En voor ons in het bijzonder, Herman, Henry, Rob, Bram, Koen. Wie hebben we nog meer? Roel, Emmo, Frank, Rogier, die eerder waarvan ik de naam jongen werd en die eerder die ik vergeten ben. Jongens, ontzettend bedankt, hij is voor jullie. Hun zitten er man aan te kloeten en wij trekken hier even een 2 uurtjes rond en dan geven wij gas. En dat gaan we vanavond natuurlijk nog even dunnetjes afdoen bij Ossie Noostrum.